sal hier de blinde dra. Sal je dit doen voor is wat ik hoor hoe jullie zeggen dat jij voor eeuwig samen wees en iemand anders echt vast nu is net te veel voorbij. Is dit nou jou voorbij? Sal hier de deur voor. Are you ready, Tante? Let's go! Vier woorden jij krijgt verleden dat ik zie voor jou. Het is zo makkelijk gezegd, maar ik word het alles te nou. Vier woorden wat jij mij beloofde dat ik zie voor jou. Jij gezegd is voor eeuwig, wat is jij nou? Nou, wat is jij nou? Wat is jij nou? Je hebt gezegd is voor eeuwig, maar wat